waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Welkom bij weer een nieuwe dag in de zomer van ZVL. Vandaag zijn wij aanbeland in Hengsdijk. Een plaatsje met een rijke historie en vooral een hele lange historie. Daar gaan wij het over hebben met Karel Jan Kerkhart. En het lijkt alsof we hier voor een leeggevallen rivier staan, maar dat heeft al een andere historie, hè? Jazeker, dit is geen rivier, maar dit is een gracht. Ja. Dit is een van de 2 grachten rondom de pastorie van Hengsdijk. Ja. Jij bent archeoloog en heb je toch wel bijzondere conclusies kunnen trekken? Jazeker, we hebben onderzoek gedaan vorig jaar naar deze plek. We hebben een aantal gaten gegraven, we hebben boringen gezet. En we zijn er toch al achter gekomen dat dit een plek is waar vroeger, heel erg veel vroeger, dan hebben we het over de middeleeuwen, een mottencomplex heeft gelegen. Ja, dat is een soort kasteel is dat, geloof ik, hè? Ja, dat is een kastelencomplex. En wat we hier achter ons zien en waar die greppel ligt, daar moet de hoofdburcht hebben gelegen. Verandert dat de historie die bekend is over Hengsdijk een beetje? Ja, dat maakt voor mij in ieder geval de historie van Hengsdijk wel een stukje duidelijker. Zo gaan we van de historie van Hengsdijk naar het sportleven hier op Hengsdijk. En we gaan praten met Yvonne Verreken. Zij is hier van de badmintonvereniging die zij 45 jaar geleden is opgestart. Dan gingen we gewoon met een paar mensen in zo'n sportief uurtje doen. En dat is uitgegroeid tot een badmintonclub die al 45 jaar bestaat. Dat zorgt ook wel voor wat meer levendigheid op het dorp, denk ik. Jazeker, dat is belangrijk voor het dorp, het sociale. Ja. Dat we mensen elkaar zien. Buitenom het gewone dorpse, gewoon ook ondertussen sportief bezig zijn. Ja, hoeveel leden zijn er nu? We hebben 20 leden. Ja, die zijn er niet iedere avond allemaal tegelijk, maar dat is prima. Want we hebben natuurlijk ook maar een klein gymzaaltje. Ja. Maar wel een gezellige derde helft dan ook nog? Echte plakkers zijn wij niet, hoor. Nee hoor. Wij ondertussen tussen het spel door, dan hebben wij genoeg gezelligheid om gelijk als het klaar is ook naar huis te gaan. We zijn in Hengsdijk en het is weer tijd voor een lesje topografie. Dat gaan we vandaag met Marijke doen. Ja, Hengsdijk, waar ligt dat op deze kaart? Hengsdijk. Nou, dit was wat ik zei, Terneuzen, hè? Dat klopt. Terneuzen. Dan komen we door de tunnel. Terneuzen. Ja, hier ergens. Daar ergens. Ja, ga er eens precies naartoe. Dat was Vogelwaarde. Hengsdijk, Kloosterzande. Nou ja zeg, netjes hoor. En dan Mariette, we gaan aan jou vragen. We zijn morgen in Hoofdplaat. Kan je dat aanwijzen? Ja, ik dacht dat het meer deze kant op was, maar ik geloof dat het hier ligt. Oké, nou, keurig. De uitzending hier vanuit Hengsdijk zit er alweer op voor vandaag. En dan zijn we toch benieuwd wat Marco ervan vond. Ik vond het heel gezellig en ik vond het lekker druk. En ik heb heel veel gebabbeld in het dorpshuis. Ja. Alle mensen zijn goed van de tongriem gesneden, viel mij op. Nou, dat merkten wij ook op de radio-uitzendingen. Dus het was weer gezellig. En dan gaan we morgen natuurlijk gewoon weer overdoen. En dan vanuit Hoofdplaat. Dat kunt u weer beluisteren tussen 9 en 12 live op de radio. En s'avonds om 6 uur op tv. Graag tot dan.